Sa gaat het tjinwurrig gewoon het bed in het Antonius in Snits. De verpleegkundige die langskomt met een computer van de medicijn. Ik heb de naam van de patiënt gescand met de patiëntengegevens. Dan krijg ik dat in beeld, welke medicatie deze patiënt moet krijgen. En vervolgens start ik de Med-AI op, die eigenlijk met mij meekijkt of ik de juiste medicatie aan de juiste patiënt toedien. Alle extra controles meid je dat er kwalijk flaters meer maken worden bij de uitgifte van medicijn. We hebben dat met zo'n ziekenhuizen te dingen. En dan zorg je dat je in 2 jaar tijd 90.000 fouten voorkomen hebben. Want je moet zelf volle controleren en het systeem die kent het en sneller en die kent het echt wat beter. De medicijn wordt uitgevoerd vanuit een robot in de apotheek. Ja, dit is hem, hier gebeurt het. Ja, dit neemt de handen hoor. We doen zo'n 3 miljoen pillen per jaar. Het systeem maakt zo'n 0,12% fouten en die hellen we met de volgende robot eruit. Dit soort van systeem had de toekomst, denkt Duivendak. Ja, dat denken we wel. En dan in combinatie met de software voor de verpleegkundigen en de controles on bed met de barcode en ook met de optische controle. En die hebben we nou voor de pillen en in de toekomst willen we die ook voor de spuitsysteem.